Het worden een dag om nooit te vergeten. Een dag om neder te sloom. De juiste leien met de gemeente. Die zien weer hij en hoe bestoon. De Maastrichtse Katja Hens doet voor de 11e keer mee aan het belangrijkste liedjesconcours van Limburg. Het LVK. Wie is zij en wat beweegt haar? Ik doe heel graag waar ik passie voor heb. En passie heb ik voor onder andere werken met jeugd. Maar ook voor zingen op de bühne en mensen entertainen en gelukkige mensen te zien. En ja, daar ben ik zelf ook gelukkig. We hebben het over symbolen en we hebben het over de doodskop gehad. Dat die staat voor gevaar of voor gevaarlijk of voor gif. Mijn beroep is docenten. En eigenlijk tot voor heel kort docenten economie. En sinds een halfjaartje docenten levensbeschouwing. Waar staat de roos voor? Liefde. Allemaal? Liefde. Ja, liefde, dat is toch het allerschoonste. Wat ik ze wil meegeven, eigenlijk is dat iedereen goed is zoals hij is. En dat je trots mag zijn op jezelf. En dat je vooral moet kijken naar wat je kunt en niet naar wat je niet kunt. Dat vind ik heel belangrijk. Ja. Heel veel jongeren zijn onzeker. En dan vind ik het vooral mijn taak en ook wel mijn uitdaging om daar met hen naar te kijken. Yes! Fijn dat je er ziet. Welkom. Voor de lui die mich niet kennen, ik ben Katja Hens en ik ben buitengewoon ambtenaar van de burgerlijke stand van Usjoen gemeente Maastricht. Dan mag ik mensen in het huwelijk verbinden. En ook dat is heel mooi en heel bijzonder om te doen. Pak ik in de hand vast, loer ik diep in de ogen, want ik stel je wel de vraag, maar geantwoord natuurlijk aan elkaar. Je spreekt steeds nieuwe mensen, je hoort steeds nieuwe verhalen. En ook dan zie je eigenlijk alleen maar gelukkige mensen. En dat is erg bijzonder. Aan de ringvinger van Marjansje. En dan doe ik een heel klein refreintje van een liedje... wat ik ook bij het huwelijk vind passen, doe ik zingen. Het geeft van 100.000 rijers om grut op dich te zien. Want ik best mijn leven, mijn lach, mijn gans bestaan. Ik blijf dich altijd trouw. Allemaal. Ik laat dich nooit meer. En nu kom ik binnen. Dat geluk zien op zo'n dag. Ik wens ik allemaal een hele leuke dag. Wat dat kan doen met mensen als ze dan toch echt in het huwelijk... Ja, dat vind ik mooi. Even allemaal. 3, 2 en... Lang zal ze leven, lang zal ze leven, lang zal ze leven, de gloria. Ja, ik ben wel entertained dan, denk ik. En alle fronten. Als klein kind al met mijn ouders in de optocht. Ik vond het fantastisch om te verkleden en ja, lekker gek te doen, dansen. En dat is ieder jaar wel leuk. De opdracht was carnaval. Wat vind ik belangrijk aan carnaval? Hoe verkleed ik me? Hoe vier ik het? Die traditie, vooral bij jeugd, moet je wel doorgeven. Ja, die buten, die liedjes, die optocht, tradities uitleggen. En ze dan onder de arm pakken en meenemen. LVK is dus zo'n traditie die ooit is ontstaan om de carnavalsliedjes in stand te houden. En zodat er ieder jaar nieuwe liedjes komen. En ik doe nu de 11e keer mee en ik sta in ieder geval weer in de halve finale. Dus, En wat wil je bereiken? ja, winnen. Als je meedoet aan een wedstrijd wil je winnen, anders doe je niet mee. Maar ook de 11e keer lukt het niet. Het LVK wordt gewonnen door het duo Spik en Span. En Katja strandt in de halve finale. Ja, is jammer. Het is altijd even slikken, even verdrietig, maar nou ja, leven gaat verder en carnaval wordt er niet minder leuk door. Mooie optredens en ik heb nog altijd deze leuke schatjes waar ik fantastisch mee kan werken. Ja.